De Bibeltext für diese Lektion ist 2. Kjennichs, Kapitel 21, Vers 1, Derch, Kapitel 22, Vers 11. Dit programma nennt sich Derch de Bibel. En wat du allgemein angeschaut hast en wat du al gemaakt hebben, dat dit programma is gegrenzt op de Bibel en de Bibel wordt zeer hoog gehouden. Met dit in gedanken wil ik die etliche vragen vragen. Wat heeft de Bibel voor een plaats in de gemeente waar du toegeheerst? Oder in die kerk, wat de Bibel door aangebracht en geleest? Doen de leider de Bibel gebruiken? Verlangen zij dat du zoals die Bibel metbrengen, te proeven of dat de waarheid is wat gepredigt wordt? En dat programma zal we den Kjennichs Hezekia, die zich drie nog gaat rijdt. En het eerste programma waar we eerst den Kjennichs Manasse en zijn Amen zijn, die daarbij zeer gottlos werden en leiden Juda dieper aan afjetterien aan. Maar dan in Kapitel 22, waar we zijn dat Josia aanvangt te regeren en hij leidt dat volk terug naar God. Josia bracht dat Isaac, dat woord Gottes, terug im tempel aan en we zijn dat een grote erweiking plaatsvond dadurch. Ik lade nu weer aan, te horchen om te zijn, wat wichtig dat is, dat God zijn woord terug in de kerk komt en gebruikt wordt. Herr, ik dank u voor de Bibel en bid dat u dat mocht rijkelijk zegenen. Amen. Hier is prediker Elmer Remmer met het programma Derch de Bibel. We zijn vandaag in dat 21e kapitel in 2 Kjennichs. En dit is nu zo ganz anders van dat vorige kapitel. Hezekia weer de beste Kjennichs uit dooft, door we geen vergelijk met ergens zestweem. Door weer schijnt even nog één vergelijk met dooft, die weer beide niet goede voeders schijnt. Dem Hezekia zijn Manasse weer de eerste Kjennich, die Juda had gehad. En hem dat had wij van een lezer dat van deze Manasse. Die veracht dem Herr God zijn tempel en alles dat door met verbonden weer. 2 Kjennichs 21, de eerste vers. Manasse werd 12 jaar oud als hij aanvangt te regeren, en hij regeerde voor 52 jaar in Jeruzalem. En zijn moeder en naam weer Hephzibah. Die Manasse weer maar een 12 jaar zo jong, als die aanvangt te regeren, en hij weer niet een goede Kjennich. En dat wordt plus een oorje met hem 30 jaren. God geeft hem veel gelegenheden zich te beteren. Dat is hier niet beschreven, maar in 2 Kronieken zegt het dat hij schließlich buße deed. De Heer is zo geduldig met ons mensen. Hij wil niet hebben dat irgendwer zal verloren gaan. Zij ook dat Manasse zijn moeder naam gegeven is, Hephzibah. Meer zo dat zij wordt moeder zum deel winst verantwoordelijk zijn voor haar zin. En wanneer wat krediet is, dan wordt zij ook aandeel hebben aan dat. Zij is vielleicht een goede moeder geweest, wie weet. Maar die Manasse weer bezig. Hij deed schade aan zijn land dat niet terug te krijgen weer. 2 vers. En hij deed wat bezig weer en dem Herr God zijn ogen. Nadat erkelijk dat de heide ram am deden, den de Herr God ver Israël uitgedreven had. De Manasse schijnt weer ooie als de heide, de ram am weer, den God uitgestapt had uit dat land. 3 vers. Dan hij boedwaarde de hoge steden, die zijn vader Hezekia doorgebroken had, en hij staalt altaren ab voor Baal, en moeken Asherah, zoals de Israël Kjennich Ahab gedaan had, en hij deed de sterens en zo wieder aanbeden, en deed den deine. Want behouden hast, Hezekia had al de jettebeelden doorgebroken, al die steden waar de jetsendienst weer gewaast, en daar weer een ziemlich grote erwekking in Juda. Maar alles wat hij gedaan had, deed des Manasse nu aan zijn steden, en de Baaldienst kwam terug in Juda aan. Hij deed ook meer als daar voorheen weer gewaast. Hij deed de zon en de maan en de sterens aanbeden. Manasse weer bij zijn maan. En nu wordt een Jesaja dat wie dag zeggen zeer veel beter zijn nu. Maar mijn vriend, ik weet niet. Daar is nu veel zo wat. Dat is zeer hem openen en ingekomen in de laatste jaren. Veel mensen doen nu ook dag voor dag leven en rechten naar de sterens.
zood. 4e en 5e vers. En hij bood altoren en dem Herr God zijn huis, van woont de Herr God gezegd had, en Jeruzalem, waar ik mijn nome aanstellen. En hij bood altoren voor al de himmlische schoren, en dem Herr God zijn tempel af. De Manasse deed dem Herr God trotsen, en stelde heidnische altoren op, en dem Herr God zijn tempel. Aber, da weer nog meer. 6e vers. En hij moek zijn zeens der hem vier gone, en geef acht op tijden, en brukt hekserie, en had te doen met dodesgeesten, en waarzaaierie. Hij deed veel bezit en dem Herr God zijn ogen, am en te oren. Hij moek sogar zijn ene zeens der hem vier gone, dat weer in vorm van jetsendienst, en weer eindelijk mensenopfer. Een jettenbeeld wordt zij heet gemaakt, waar het rood heet weer, en dan leden ze een beepje, en dat jettenbeeld zijn arm zijn als een opfer. Dat weer aanmenselijk, van zoten zelfs, en weer een jetsendienst. Maar dat weer nog meer. 7e en 8e vers. En hij stelde een jettenbeeld op, en de Asherah, dat hij gemaakt had in dat huis, van woont de Herr God gezegd had te Dooft en te Salomo zien zien, en dit huis en Jeruzalem, dat ik uitgewild ha, van mank al de geslachten in Israël, waar ik mijn nome van Emma aanstellen. En ik wil niet meer de Israëlieten uit er land uitzetten, dat ik te er voorders gegeven had, want zij bloos worden obacht geven op alles dat ik aan je commandeerd ha, en nou dat je zaats nou dat mijn dene Mozes aan je commandeerd had. Dat volk wist dat dan niet, als Manasse dat alles deed, aber die werden bij hem wegreizen van er land. Zij werden eindelijk op een weg naar Babylon. Wils dat land weer op ene bedingung. Gehoorzaam. 9e vers. Aber zij harchten niet. En Manasse deed aan Betabre meer bezig te doen als de nationen gedaan hadden, die den Herr God vernicht had voor de Israëlieten. Je hebt obacht op wat hij zegt. De Manasse weer niet bloos zo erg als de nationen Ram aan. Hij weer oorja. En jo, de Herr God wordt dat bezit niet tagloten. Hij wordt aan uit dat land uitstappen. 10e tot 13e vers. En de Herr God redde aan der zijn profeten en zeid, wils Manasse de Jude Kjennichs zoveel meer bezit gedaan heeft, als de Moabieten die ver aanweren, en heeft Jude zinde gemaakt met zijn jetta, daarom zegt Israël de Herr God, zij, ik was zo'n bezig op Jeruzalem en Jude brengen, dat we emmer dat hier wordt, dem zijn oren worden beid slingeren. En ik wil even Jeruzalem de Samaria lien trekken, en dat grondlood van dem Ahab zijn huis. En ik wil Jeruzalem rein waschen, zoals een man een schief wascht. Die dat wascht en dan dat omdraait. Groot zo als God Samaria en gans Israël gerecht had, zo wordt hij nu Jeruzalem en gans Juda rechten. God zegt, hij wordt Jeruzalem rein waschen, zoals een man een schief wascht. Jeruzalem en Juda zijn zijn land. En de Juda had dat nu verschwint. En hij wordt aan, dooruit waschen. Er zijn veel mensen die zo denken dat zij zeer klug en gewetst zijn. En fehlt het niet aan God. Maar wat zij niet aan denken, is dat zij op God zijn eerd wandelen. Zij doen zijn laft ademen, zij brukken zijn zonneschijn en drinken zijn water. Hij heeft aan sogar dem Charper gegeven en den zij wonen. En veel nationen zijn nu vernicht. En weet je waarom? Zij werden dem Herr God niet gehoorzaam. Zij geven geen acht op God. En veel het niet aan God, dachten zij zo. God zei, hij wordt Jeruzalem zo waschen, als een man een schief wascht. En dat is kracht wat hij deed. Hij zegt wieder, 14e vers, en ik word dat everiet van mijn afgoed verloten, en waar aan even en ere vriend ere heng, en zij worden een roop zijn, to al ere vriend. God zei dat hij er vriend wordt en dan komen loten, zoals een overschwamming, aan weg te nemen. 15e vers, en bovenaan deed de Manasse zeer veel onschuldig bloed vergeten,
wat hij Jeruzalem geveld had, van één eng tot een andere eng. Buiten dat met wat hij Juda zin mocht, en dem dat hij dat deed dat bees weer en dem hergat zijn ogen. Wanneer een mens een zinde aanvalt, dan deed hij niet bloos aan ene zaak zindje, die deed dan aan veel wij zindje. En veel landen nu hebben ze niet bloos van dem hergat vergeten, maar ze zijn zeer onmoralisch als een nation. Je zaatsloosheid en moord als alle wegen. En dat wordt niet beter worden, dat die nationen terugkomen naar hergat. Dat is waar die aanvangen moeten. 17e en 18e vers. Nu dat everheid van wat Manasse deed en alles dat hij voor zich bracht, zijn die niet beschreven in de beken van de kronieken van de Juda Kjennichs. En Manasse starf, en Am wordt begroofd en de gorde bij zijn eigen huis, en den uitzegorde, en Ammon zijn zeen regeert en zijn stad. Dit is dan dat eng van dem Manasse. En daar is niet veel wat te zeggen, buiten dat hij een zeer slechte Kjenich weer, en dat, zoals al die anderen, hij ook met de tijd starf. Hij weer bij 64 jaar oud als hij starf. 19e bij 22e vers. Ammon weer 22 jaar oud als hij aanvangt te regeren, en hij regeert in Jeruzalem voor 2 jaar. En zijn moeder ernomen weer Meshullamet, dem Harrods zijn dochter van Jatba. En hij deed dat wat bees weer aan dem hergat zijn ogen, zoals zijn vader gedaan had. Dan hij wandelde en al zijn vader zijn weg, en deed de jatte die zijn vader gedeend had, en deed den aanbeden. En hij verleed zijn vaders hergat, en wandelt niet aan dem hergat zijn weg. De Ammon is niet wat beter als zijn vader weer gewaast. Hij wandelt aan zijn vader zijn weg. Hij verleed dem hergat, en de hergat verleed aan. 23e vers. En dem Ammon zijn diener stelde een oproer op jegen aan, en moeke hem dood en zijn in het huis. Ammon zijn beze weg brachte den oproer op jegen aan. Dat weer nogmaal waarde zo, weer Amma Kjenich weer zijn leven niemals zeggen voor zeer lang. Dat weer een zeer gefährliche dag. En manchmal wonder ik of die dag en wonen wie nu leven, veel wat beter zijn. Maar zie wat er nu passiert in Juda. De Ammon is dood, en daar is voor een klein stoot, Kjenich en Juda.
24 tot 26 vers. En dat volk am land moet al den dood, die tegen dem Kjennichs armen een oproer hadden aangesteld, en dat volk am land moet dem armen zijn Kjennich en zijn steden. Nu dat Ebriet dat armen deed, zijn die niet beschreven in de beken van de kronieken van de Jude Kjennichs? En arm wordt begroofd in zijn graf, en dem Utsa zijn gorde, en Josia zijn regeerd en zijn steden. Dit brengt ons nu dan bij den laatste van de grote Kjennichs. Josia weer niet bloos een grote Kjennich, maar de grootste erwekking dat land jemals gezien had, passiert während hij Kjennichs weer. Dit brengt ons dan ook bij de 22e en 23e kapitels en tweede Kjennigen. En eerstens is beschreven dat dus Josia nog maar een jong weer als hij aanvangt te regeren. En hij weer eindelijk een van de beste Kjennichs, na Salomo zijn tijd. Dat weer hoog tijd dat door een erwekking komen moest. En dat passiert ook als dus Josia Kjennich weer. De hoge priester Hilkia weer zijn raadgever en zijn helper. Tweede Kjennigen 22, eerste vers. Josia weer 8 jaar oud als hij aanvangt te regeren. En hij regeert voor 31 jaar in Jeruzalem. En zijn moeder ernomen weer Jedediah, dem Adaya van Baskat zijn dochter. Zij wil jong een van deze Kjennigen weren, als zij aanvangen te regeren. Maar waarom waren die zo jong? Na dem vader wordt aangebracht, de Heer God neemt den weg. Tweede vers. En hij deed wat recht weer en dem Heer God zijn ogen, en wandelt en al zijn vervoerder dooft zijn weg, en draait zich niet weg daarvan ter rechterhand oder ter linkerhand. De zon is waarde opgekomen, dat licht schijnt waarde am land. Josia is nu de Kjennich, hij deed de nation leiden en een tred komen, nom Heer God, dat de grootste erwekking weer zij dooft in Salomo tijd. In veel nationen in de wereld is het nu zo dat er veel duisternis is, want mensen dat bloos zien kunnen, dat de antwoord voor de duisternis en de nation is Jezus Christus, die dat licht is voor deze donkere wereld. Veel mensen zijn zoals de verlorene zien, van dem Jezus vertaalt. En hou me dat te goed, wanneer ik waarde en beter red, van tjoike en hoe die dem Heer God verloten ha. Er zijn veel religieuze leiders, die niet wat beter zijn als de Manasse en Amen wären. Die doen dat volk verleiden en beschummelen met ihre red en ihre weg. Die ha God zijn woord en dem Heer God zelfs verloten. Ze zeiden de Bibel af, zeiden dat is niet werkelijk God zijn woord. Ze zeiden dat zijn maar gewöhnliche mensen die de Bibel geschreven ha, en dat ene zich niet op de Bibel verloten kan. Daar zijn Gottes lasteren en Gottes leiden en veel tjoike als leider. Wat nu veelt is dat leider en een tjoike en een regering, maar daar komen dat ze worden wellig zijn te zeggen, ik zie aanrecht geweest, met dit had leid. Ik moet me bij dem Heer terecht vinden. En wanneer we van erwekking reden willen, dan moet we als christen anerkennen, dat zo'n Emma en ons zelfs einzelne christen aanvangt. Dat vangt aan met einzelne christen en jij dan wieder en wieder. Hier met deze Josia, wanneer hij ook maar een 8 jaar zo jong weer als hij Kjennichs wordt, is me zo dat hem al goed aangeleerd weer worden. Zijn moeder wordt Emma han, door haar veel met te doen gehad. En dan ook de hoge priester Hilkia. Aber des Josia is nu de Kjennich. En hij deed wat recht is en dem Heer God zijn ogen. De erwekking vangt met hem aan. En dat eerste, dat passierde wordt, is dem tempel terecht te maken. Derde en vierde vers. En dat passiert in dat 18e jaar van dem Kjennich Josia, dat de Kjennich dem Schafer, dem Ahazia zijn, die dem Meshalem zijn weer, de schrijver, naar dem Heer God zijn huis schickt en zegt, go naar Hilkia, de hoge priester, dat hij de zam van datzelfde toeptalen mocht, dat in dem Heer God zijn huis ingebracht wordt, dat hij derwaarts de toep gezameld heeft voor dat volk. Wat des Josia
nu dat als dem Herr Gott zijn tempel terecht te maken. Dat ziet zo, dat de tempel niet gebruikt wordt als Jezaja nam troonscherm. Dat weer schijnt meestens zo als een stad, waar zaken kunnen opbewaard worden, waar zaken aangenomen worden, wanneer er niet ruim weer zest wordt. 5e en 6e vers. En lood aan dat en den hanggeven die de arbeid doen, die de evenzicht ha over dem Herr Gott zijn huis, en lood den dat te den geven die de arbeid werkelijk doen, door en dem Herr Gott zijn huis, dat de brugs kunnen toegemaakt worden, to de temmerlied, de buurlied, en de tegelarbeiden, en baltjes te tjepen, en terecht gesnedene stenen, dat huis terecht te maken. Hij zegt dat die mensen zullen nu aan de arbeid en den tempel terecht maken. Predje McGee veelt zo dat de kerk nu ook veel terecht te maken. Ik weet, er zijn veel kerken die vlietig Gott zijn woord predje en ongerechte doen. En dat is ten dankbaar zijn, ja. Maar zoals hij zegt, hij weer aan een gasthuis geweest, en daar weer een grote strome kerkgebied over de gas geweest. Dat gebied weer zeer, zeer stroom geweest. Op zondagsmorgens weer er daar maar bij 25 voeten geweest. Zeer weinig lied. Hij zegt dat als de trubbel. Nu, te veel kerken, waar door veel terecht te maken. En veel kerken als door strijd en zank, dat gebied is stroom, maar eindelijk veel door zeer nedig wordt terecht te maken. Als de juist door en de gemeente, wordt God zijn woord klaar uitgelegd. De gemeente zal een zij zijn. De lieden zullen een zeichnis zijn. Zijn zij? Wat er veelt, is dat kerken van binnen worden terechtgemaakt. En zij wordt nu passeerd. En dit is ook waar zo een beeld van hoe dat bij veel kerken is. 8e vers. En Hilkia, de hoge priester, zei tot Shafan, de schrijver, ik ha dat Jezaatsboek gevangen en dem Herr Gott zijn huis. En Hilkia geef Shafan dat boek, en hij las dat. Het nächste dat de erwekking bracht, weer Gott zijn woord. Zij hadden de Bibel verloren, en zij, dat weer verloren in den tempel, en Gott zijn huis. Maar zij vangen dat, en brachten dat terug, waar dat aangeheerd. Dat is Gott zijn woord, dat levendig en krachtig is. Vriend, dat is scherper als een tweesniediget zwaard. Dat ganz wichtigste, dat mensen veelt, is Gott zijn woord. En ik zie zo zeer dankbaar, dat er nog veel predikers zijn, die vlietig Gott zijn woord prediken. Is Jezus vandaag en kerken verloren? Ne kunnen zijn. Waar vond Hilkia Gott zijn woord? Im tempel. O, mijn vrienden, wie moet er terugkomen naar Gott zijn woord? Hoeveel des du in de Bibel lezen en vergelijk met hoeveel tijd du neemt andere boeken en zeitingen te lezen? Dit is een leid dat mij zeer badet. Ik vertel eenmaal met jonge mensen die jaren willen en Gott zijn arbeid zijn, en ik vraag hen dan hoeveel zij in de Bibel studeren en lezen doen. Gewöhnlich zeggen ze dan dat ze meer en boeken lezen die van de Bibel reden en schrijven. Maar vriend, God heeft niet versproken dat te zijn, wat mensen schrijven van zijn woord, maar hij heeft versproken dat hij zijn woord zijn wordt, wanneer we dat lezen en studeren. De eerste psalm zegt sogar dat door een bijzondere zegen wordt zijn, wanneer we dag en nacht over zijn woord denken worden. En dat jij het niet, wanneer we niet door binnen lezen en studeren zijn maar. 9e en 10e vers. En Shafan de schrijver, kwam naar dem Kjennichs en bracht dem Kjennichs de Norecht en zeid, Dene had dat geld opgezameld dat in dat huis gevangen weer, en had dat den even geeft die de arbeid doen, die de even zegt ha, en dem Herr Gott zijn huis. En Shafan de schrijver wees dem Kjennichs dat boek, en zeid, Hilkia de priester heeft mij een boek gegeven. En Shafan las dat ver dem Kjennichs. En nu had ik, dit is dat eerste mal dat de Kjennichs dem Herr Gott zijn woord hiert. 8e vers. En dat passiert als de Kjennichs de woord van dat Jezaatsboek hiert, dat hij zijn kleden en twee reed.
Dat nächste en de erwekking is dan busse te doen. En hier bracht God zijn woord de busse, en waarde dat vangt aan bij Kjennichs zelfs. Als hij God zijn woord hield, reed hij zijn kleden in twee. Dat wie een teken van zijn diepe busse. Hij weer eindelijk zeer beweegt. En waarom? Wils hij nu antwoordt, hoe weet zij van God zijn gezaten weggewankt werden. Zij moesten terugkomen naar God zijn woord. En wanneer we terugkomen naar God zijn woord, wanneer dat niet als gepredigd worden, dan wordt door busse zinnen. Entweder dat, of de mensen worden nog hard geworden. Maar dat wordt voor veel mensen busse brengen. En dan worden mensen zich doordat ook bekeren. De Bibel zegt, doe de vrede en mijn rading terugbrengen. Dan waar ik overtreden, dien weg wijzen en zender, worden zich zum Herr God bekeren. Maar mijn tijd tot vandaag is aan. Ik word terugkomen dat nächste Mal. Maar dan, Gottes zegen, mijn vriend. Jesus weet, versprach ik zie, doch geeft hij ons zichzelf, en je weet, kent hij nu die, heeft die op van wie am best. Hij hat God niet veert, hij dekt meine schuld. Jezus starb und litt für mich, merkt mich von Sünde